Ze was 99 en wilde geen 100 worden. Moek Heringa was klaar met haar leven en haar zoon Albert hielp haar te sterven. Vandaag stond hij daarvoor terecht voor de rechtbank in Zutphen. Hij werd verwelkomd door zo'n 200 mensen die hem steunen in die daad. Al deze mensen en familie van de NVVE zijn hier om jou te steunen. En ik zit op je schouder. Ja, ik weet het. Ik voel wat zwaar, maar ik ben wel geprobeerd wat gewend. Ja, een bijzondere ontvangst voor een bijzondere rechtszaak. De zaak tegen de Bennekommer wordt met grote belangstelling gevolgd. In 2008 hielp hij zijn moeder met het verzamelen van medicijnen om een einde aan haar leven te maken. Hij maakte daarvan een documentaire en met dat als bewijs werd hij door het OM voor de rechter gedaagd. En bij de rechtbank is Ellen Kamphorst. Ellen, wat was het vandaag voor een dag? Het was een hele spannende dag. De spanning vanochtend was al echt voelbaar tussen al die mensen die hier stonden. Maar het is natuurlijk vooral een hele spannende dag voor Albert Heringa zelf. Want hij is degene die ervoor gekozen heeft om met zijn verhaal en het verhaal van zijn moeder in de openbaarheid te treden. En hij is ook degene die die straf riskeert. Nou, vandaag de rechtszaak stelde inhoudelijk nog niet zo heel erg veel voor. Er werden vooral veel deskundigen gehoord. Maar toch was het al wel een emotionele dag in de rechtbank. De rechtbank! Jaren na de dood van Moek, de koosnaam voor mevrouw Heringa, begint de rechtszaak. Haar zoon, de verdachte, is betrokken en goed geïnformeerd. Hij neemt actief deel aan het proces, al is hij ook geëmotioneerd. Ja, zoals u het nu schildert, wat u ervan zegt, dat raakte. Moek sprak al jaren over haar doodswens. En toen de huisarts haar niet wilde helpen, werd het menens. Kunt u terughalen wanneer in deze loop van de dingen u ontdekte dat uw moeder zelf pillen aan het sparen was? Toen kwam ik op bezoek en toen vertelde ze mij dat ze dus begonnen was om al haar medicijnen te verzamelen. En dat ze dat in een laadje had gedaan, in een bakje en daar lag alles. Hoe was uw reactie daarop? Nou, ik schrok me wild. Haar doodswens was nu zo serieus voor haar zoon dat hij uitzocht of de gespaarde pillen tot het gewenste resultaat zouden leiden. Dat bleek niet het geval. En dus zorgde hij voor de medicatie. En moet dat andere nu direct erna? Ja, zo snel mogelijk. Tijdens de rechtszaak vandaag hebben deskundigen uitgelegd hoe complex het is in Nederland om zelf te kiezen voor de dood als hulp daarbij nodig is. Ja, Ellen, als ik je reportage zo bekijk, dan lijkt het toch wel op een hele andere rechtszaak dan dat we normaal zien. Ja, zeker vandaag. Vandaag werden er heel veel deskundigen gehoord. Dan gebeurt dat heel vaak in een rechtszaak. Dan wordt bijvoorbeeld het NFI of jeugdzorg als deskundige opgeroepen. Maar de deskundigen vandaag zijn allemaal mensen die te maken hebben met ouderenzorg, met stervensbegeleiding, die vergelijkbare gevallen hebben gevolgd in hun werkzame leven. En dus was het meer een soort debat, een filosofische bespiegeling. En dat is precies wat de NVVE wil. Die wil dat dit debat over hoe we hiermee om moeten gaan in Nederland hier in de rechtszaak wordt gevoerd. En dat dat debat ook straks in Den Haag in de Tweede Kamer wordt gevoerd. Maar ja, er zit maar één man in dat beklaagde bankje. En om hem te steunen waren ze vanochtend al met heel veel hier naar Zutphen gekomen. Albert Heringa kreeg steun vandaag bij de rechtbank. Veel steun. Leden en sympathisanten van de Vereniging voor een Vrijwillig Levenseinde grijpen de rechtszaak aan om hun zaak onder de aandacht te brengen. Ongewone tafereelen daardoor bij de rechtbank. Als advocaat maak ik vaak mee dat als het heel erg druk is bij een gerecht, dat ik meer boe hoor dan applaus. En volgens de mensen die vanmorgen aanwezig waren, heeft Albert Heringa dat applaus ook verdiend. Omdat deze kwestie nog steeds niet goed geregeld is. En de man die zijn nek uitgestoken heeft, die verdient wel wat steun. Nou, omdat ik het van belang vind dat mensen die oud zijn en ziek en eigenlijk het leven moe zijn, dat die op een vrijwillige wijze een einde aan hun leven kunnen maken. Maar de hulp bij zelfdoding lijkt in deze zaak wel zo klaar als een klontje. Ik verwacht dat de rechter, als hij de wet hanteert, en dat is het enige wat hij als materiaal kan hanteren, dat hij wel tot een veroordeling gaat komen. Maar ik hoop ook dat hij geen strafoplegging geeft. De actievoerders willen de wet veranderd zien. En gek genoeg zou juist door een veroordeling de politiek wel eens in beweging kunnen komen. Het kan, want de wetgever komt niet in actie op het grensgebied tussen leven en dood.
De wetgever talmt, de wetgever is voorzichtig, die is behoedzaam. Dus je ziet wel vaker in de geschiedenis dat de rechter een voorzet geeft en dat de wetgever hem inkopt. Over 3 weken, dan gaat de rechtszaak verder. Dat betekent dat 2 weken daarna waarschijnlijk een uitspraak komt, want over 3 weken komt het Openbaar Ministerie met een eis. Ja, en die uitspraak, dat is de uitspraak waar al die mensen die hier vandaag aanwezig waren al zo lang op zitten te wachten. Ellen Kamphorst vanuit Zutphen, dankjewel.